mooi voort. Mooi water. Ja, je bent een mooi voort zat zien wat hem bedankt. Ja, zeker. We zijn even de steurvisken hier. Dus hartstikke mooi zo. Waar kom je bij? We komen al hier uit Jubbeke bij. Ja, dus niet heel Oekraïne ongeveer. Sven die wie les een jeetje en toen dachten we moeten maar even een mooi cadeautje aan. Dus zat Wanda hebben Henk en ik een tijdje steurvisje dienen. Bevalt het wat? Ja, hartstikke goed. En fiscaliëren dus. Altijd leuk om een ijs te doen. En ik had al, er zit wel aardig competitie in, maar het gaat wel aardig in wel. Hou ik van, ze krijgt hier dus doe voor, nou staat het wel leuk of? Ik is er nog maar iets voor. Maar je gaat alle kanten op. Je weet het net hè. Dat houdt het leuk. En wat is de grootste vangst dat nota? De grootste is 1,20 meter van Henk. Ja, die hier mooi. Ja, dat wie ik mijn grootste vis ooit. Dus dat is wel een primeurtje dat we die hebben binnengesleept. Dus dat is wel super. En had je eigenlijk nog een tip voor de meesten van hem wat dan meesten vaak fout werd er als een vis mensen rennen? Ja, geduld hè. Ja, meestal minder hastig.